ben vandaag voor de Universiteit Maastricht University, een bijzonder Laetable-journaal waarbij we gaan kijken naar de wetenschappelijke achtergrond van food, maar ook juist wat doet de horeca-professional met eten en wat zou de consument moeten doen. Ondanks alles wat er geschreven wordt over wat goed en slecht is om te eten, gaan we kijken wat werkt er nou daadwerkelijk in de praktijk. Dennis, je bent bestuurslid bij Laetable en inmiddels ben je ook onze sterspreker. Nou, dankjewel. Hoe vond je het om vandaag voor die grote zaal te staan? In het begin toch wel een beetje eng. Ik heb er toch wel een gezonde spanning voor gehad. Maar uiteindelijk ook wel heel leuk om te doen. Ja, een keer out of comfortzone te spreken, zo erg leuk. Heel leuk. Robin, als oud-voorzitter, 20 jaar Laetable, wat doet dat met jou? Ja, dat is wel een mooie dag. Ja, dat is wel een bijzondere dag. En als het dan lukt om dit gestalte te geven, dat we zoveel mensen aan tafel krijgen, aan de collegetafel, om te praten over eten en drinken, wat ons vak en onze passie is, dan ben ik beren trots. Vandaag op het congres, wat betekent het voor jou? Ik vind het dit soort dingen moeten in Maastricht plaatsvinden, daar begint het al mee. Want het is natuurlijk toch de stad waar eten, gastronomie met hoofdletters geschreven wordt. Ik voel me hier dus als lector gastronomie aan de hotelschool ook heel erg verbonden thuis. En ik denk dat een dergelijk congres ook een prachtig statement is dat we serieus met eten om moeten gaan. Dat eten natuurlijk over plezier gaat en moet gaan. En dat het tegenwicht tussen de culinaire wereld en de academische wereld, dat tegenwicht er moet zijn. Dat de academici de neiging hebben, en ik hoor er ook bij, maar toch de neiging hebben om laten we zeggen, de zakelijke, de negatieve kanten van eten heel erg te belichten. En daar moeten we ook ons zorgen over maken. Maar dat moet niet in de plaats komen van het plezier van eten. En ik ben een beetje van de laatste kant. Ik wil proberen dat die plezierkant, de genietkant van eten ook echt, maar ook wetenschappelijk, goed op de kaart staat. We hadden ooit een droom, hoe gaaf zou het zijn als we een wetenschappelijk congres neer kunnen zetten dat gaat over eten en drinken. Jij bent een van de grote initiatoren daarachter. Hoe heb je dat voor elkaar gekregen? Ja, eigenlijk was dat relatief makkelijk. Althans in die zin dat we via bij Annemie Scholz bij de universiteit kwamen en zo'n contact kwam met Fred Broens. En toen was meteen gast erop en we gaan het zo doen. We zijn verleden jaar na het afscheid emeritaat van Fred Broens geweest. Dat vond ik al geweldig interessant. Wat mij gewoon integreerde was dat er in een taal gesproken werd die toegankelijk was voor iedereen. Dat zie je vandaag ook gebeuren. Dus ja, dat is wel leuk als je zoals vanochtend zoveel mensen van alle kanten ziet komen. Mensen die naar Maastricht speciaal komen, dat vind ik wel heel leuk. Ja. Dit was het eerste congres, het eerste event dat we georganiseerd hebben in samenwerking met de universiteit. Onbezorgd smullen kan dat nog. Volgende keer staan we weer bij een van onze zaken. Ik zie je graag over 2 weken.